gewonnen. Goedemiddag, ja, het is al middag, het is 2:15. We hebben vandaag gewoon even quality time gehad en gechilled en dat soort dingen. Ook heel belangrijk en soms dan even geen camera. En ik had allemaal spullen die weg moeten, dus ik ga daar nu even wat dingetjes van uitzoeken en kijken wat er dan nu weg kan. Marco is boven bezig met... ook weer spullen, maar dan van de verbouwing wat weg moet. Dus zo bij elkaar komen we hier nog wel ergens. Achter allemaal van die troep. In ieder geval dingen waar wij niks meer aan hebben. En dat moet allemaal weg. Ik had dat allemaal in deze kast verzameld. Dus echt een hoop. En dat moeten we maar eens even opruimen. Ah, dit is wel leuk. Dit is absoluut geen troep hoor. Maar dat staat toevallig in deze kast. Die stond hier omdat we verbouwen. Dit is de oude kist van mijn oma. En die weer van haar schoonmoeder. Dus mijn grootoma is geweest. Met een muziekdoosje. En zij had daar deze spullen in. Ik heb wel bedacht dat ik er wat anders in ga doen. En ik weet waarschijnlijk ook wat. Ik denk dat ik hier mijn nagellakjes en zo heel mooi in ga doen. En dan kan ik hier bijvoorbeeld veldjes en hier nagellakjes en zo alles verdelen. Want hier heb ik zelf een ander plekje voor. Maar ik denk wel dat ik dit al uit ga halen. En dit was echt de oude koord voor als ze aan het knutselen was van de bril. Maar die wil ik dan bewaren. Het is zo verschrikkelijk veel van mijn oma weg. Dus die hou ik. Niet dat ik er iets aan heb trouwens, want ik heb niet eens een bril. Maar deze blijft gewoon voor mij. Oké, echt... Heel weinig gevlogd vandaag overdag, maar goed, we zijn gewoon even bezig geweest. En het was ook gewoon heel gezellig met Sarah samen. Dus dat, ik ga nu naar de verjaardag van Julie. Ik heb me net omgekleed. En ik stap net in de auto. En wij parkeren echt allebei altijd achteruit in. Nou heeft Marco me opeens vooruit gezegd. Of echt een onmogelijke plaats om uit te rijden. Dat ik echt denk, waarom? Ik moet gewoon over de rand, omdat ik gewoon die draai niet kan maken anders. Omdat er gewoon een lange auto staat, dus... Ja, echt geweldig dit. Ja, goed. Ja. Top! Maar goed, even de avond eruit. Wel lekker. Wel jammer, Julie is natuurlijk een van ons moedergroepje. Maar ik ben de enige die vanavond gaat. Van de vijf die er konden komen. Dus dat is wel jammer. Dan vind ik het hartstikke gezellig hoor met jullie. En dat is ook niet het probleem. Maar ik vind ons met z'n zes altijd zo leuk en gezellig. Ja, Margot heeft net een baby. Die is 2 dagen oud. Dus dat gaat zo niet. En iedereen heeft wel goede reden om niet te gaan. Dan hebben we dit jaar best wel wat leuke feestjes in het verschiet. Dus dat komt dit jaar echt nog wel helemaal goed. Ik ga weer naar huis. Het was echt al heel gezellig, maar het is ondertussen best wel laat. Dus even naar huis rijden, gelukkig niet heel ver. En dan lekker in mijn bedje in. Ik weet niet of Marco nog wakker is of dat hij al ligt te slapen. Oh. Morgen lekker nog weekend. Oh. Echt, ik vind school altijd heel gezellig hoor en alles, maar dat vroege opstaan. Zo blij als het weekend is en ik gewoon wat later mijn bed uit kan. Maar ik moet wel zeggen dat Sarah altijd in het weekend opeens vroeger wakker is dan als ze naar school moet. Dan wil ze de bed nooit uit. En vanochtend stond ze echt, ja, niet heel vroeg, maar wel eigenlijk voor mij te vroeg naast bed. Kijk, papa en mama, ik ben al helemaal aangekleed en klaar. Ja, goed schat, heel goed. Ja, dan... Maar Marco is er vanochtend als eerste uitgegaan.
en ik kort daarna. En toen hebben we al die dingen gedaan, maar dat weten jullie allemaal. Dus. Ik ben thuis en Mark was wel wakker. Dus we gaan nu een potje duizenden. En dat is echt leuk. Dat deden we vroeger heel vaak. En eigenlijk nu al heel lang niet meer. We hadden net ook zitten kaarten met vrienden. Ik zei, nou gaan we ook even een potje kaarten. Dat is wel leuk. Lekker slapen, dus bedankt voor het kijken. Ben je niet geabonneerd, doe dat hieronder. Duimpjes zijn welkom, reacties kan wel via mijn Facebookpagina Mama op Hakken ook. En dan zie ik je morgen. Doei doei!